We schilderen allemaal iets anders. We schilderen elke woensdagavond met elkaar. Komen we bij elkaar. Maar we hebben geen leraar. We doen gewoon wat we zelf leuk vinden. En ongeveer 1 keer per jaar, 2 keer per jaar komen we bij elkaar hier in de Biep. Organiseren we een expo. Dat duurt ongeveer een maandje. En dan laten we onze eigen schilderijen zien. Bijna elk jaar, ja. We hebben een Facebook-page. Ons groepje heet Love for Art. Dat kunt u ook op Facebook vinden. En als er mensen geïnteresseerd zijn met ons mee te doen, kijk dan even op onze Facebook-page. Love for Art. Kom vooral nu in april naar de bibliotheek hier om ons werk te zien. En als iemand het leuk vindt om mee te doen, laat ons weten dan via Facebook. Tem exposição de nosso grupo de pintura. Nós temos grupo de damas e cavalheiro. Nós também junto Biapa Simão para nos trazer nos obras. Sim, o grupo também junto mais que 10 anos acaba. A mim forma parte do grupo apenas ano, pero na Bissamia aqui tem 6 of 7 exposições. Pero prometo a mim tá participar. Como vai a experiência aqui para participar? É muito leuk. We doen 3 obras. E para mim é echt honor, mas grande para poder participar. Me dá muito leuk, bem assim, não para o actor cos. É fantástico, meu, porque